Chippe. Chippe. En we hebben een nieuwe leraar. Wie? Jullie leraar? Nieuwe leraar. Wat is jullie leraar? Mogen we samen naar hem? Wie ben jij? Wie ben jij? Ik ben de leraar. Ik ben de meester, jullie zitten in de klas. Niks te maken met muziek, al heet je Bas. Ik ben begonnen, dus ik maak het even af. Je bent vergeten dat ik je nak en in steetjes hak. Dus verzin een beter plan en zet je veters vast. Want ik stroom voorbij en laat je achter als Nederland. Wilhelm, zet je service met een brede lach. En zoek de moeder en hou haar stevig vast. Je beseft toch dat het beter kan. Je weet dat je de leerling bent, dus ik leer het je af. Je bent een uniek persoon. Je hebt zoveel scheid dat ik me afvraag wanneer deze luier verschoont. Ik ben te jong, maar denk van ik weet niet. Want als ik kijk in de scene, zie ik alleen baby's. Niet huilen, hier is je lollipop. En wees stil, want je mag niet praten met een volle mond. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie houdt de boevoet vast en breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie houdt de boevoet vast en breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie houdt de boevoet vast en breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie houdt de boevoet vast en breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Klapje, Johnny als mijn fruitsapje. Pomp die hip-hop, zak weg in mijn gedachten. Ik drop mijn rugzakje op de grond. Lady daddy, we like to party, hoe het begon. Capuchon, koptelefoon in mijn oren. Zo bleef ik van de grote wereld op de hoogte. Geloof me, oldschool hip-hop wat we hier hoorden. Recorden op een multitrack met 4 sporen. Voordat ik live de C verstoorde. En ik ga niet liegen, ik hoorde op tot een van die soorten genoten. Mijn buurt zag ik als een ghetto voor mijn ogen. Ik was ten dode, geschreven, zoals de meesten. Stond ik niet open, maar ik geneesde. En nu de meester van de microfoons. Alle microfoons zijn van mij, incognito. Je weet toch, Innercity Blues. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie houdt de koevoet vast en breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Wie mixt de straat met de kennis? Wie laat rappers achter met een stapel werk? Wie mixt de straat met de kennis? Ik kon deze beat weer op. En breekt vragen als hoe moet dat? Innercity Blues, zoek een markt, pak je boekentas. Zie die daar? Innercity, pak die boekentas. Innercity Blues. Ah ja, wie is nou de leraar? Met de mysterie. De mysterie, denk ik. De mysterie.